12 wedstrijden op rij gewonnen ze. Efter een een record. Menno van Swieten, Rick Minnesma en Tjesse Steenstra. Und dit weekend. Sneun verleden zal van het parcours van Marten Bergsma in Sijsbierum en snijden in Arem gaan ze erin in weer aan. Dat liet ik daar frustratie bij Rick Minnesma. Na de wedstrijd helpt het verhaal bij Bergsma. Direct voordat de camera ongeert luidt Minnesma even uit dat Bergsma hem net goed een hoorn jouwt na de wedstrijd. Ja, wat ging het over? Een beetje oneenigheid. Ja, al heeft er net de volle beurt nog veel uitzien. Het is nooit dat hier het gebeurt. Ik denk dat het een stukje wennersmentaliteit is van beiden. Maar niet te veel tekst en uitleg. Ik was heel goed met Rick, maar er kwam even wat naar boven en bien wat woorden. Maar we zullen zien dat we daar straks nog herkennen. Valt allemaal reuze mee. Een beetje in de heet van de strijd zeg je wel eens dingen. En dat uiteindelijk na het douchen dan is het weer klaar. Toch is het parcours van Swieten vanzelfs nog altijd de favoriet. Wat maakt het ze nou zo goed? Ik denk gewoon foutloos. Natuurlijk hebben we ook wel eens foutjes, maar altijd minder dan de tegenstander. En daarnaast hebben we gewoon hartstikke veel kwaliteit. Het perk staat altijd als een huis. En opslagen in Diem, dat is altijd super. Maar waar binnen dan de outsiders? Ja, dan komt het automatisch uit bij het parcours van Marten Bergsma. Die winnen in Sijsbierum, die winnen in Arem, zo vlak voor de PC. Met dat geweldige klappen, die komen in de flow. Dat is parcours nummer 1. En nummer 2. En parcours nummer 2 is vervolgens het parcours van Johan Sipma. Want die pakt dan in Arem wel weer het parcours van Bergsma op een manier waarvan ik denk, ja, er zit weer vuur in. Dus dat is parcours nummer 2. En als Geert het zei, dan nemen wij dat doen. Eerst de logische outsider, het parcours van Marten Bergsma. Kisto het geheim uitlezen. Hoe ben je te verslaan? Nou, het is geen geheim. Ik denk dat je ten eerste wij dit weekend 2 keer in een keerst en ik denk dat wij 2 keer foutloos keersten. En dan lukt het. Wij hebben nou zo'n weekend haast zonder volledig parcours keerst. En je merkt gewoon dat er weer wat omlopen draait, wat rippen krijgt. Dat je dan als je trein keert, dat iedereen op zijn functie keert. Nou, dat werkt gewoon heel prettig. Ja, en dit weekend slag het. Dan die oren-outsider. Die wint in Arem en dus zet hij automatisch bij de beste treien. We hadden het hier vaker uitzien en kun je de kansen winnen wel. En je weet, alle keer mankeert het wel ergens om en winnen we net alle drie top. En dat we zo keert als Joden, dan denk ik wel dat wij dat ook wel kennen. Ja. Dat besluit nog een nabrander van Geert. Neem ik er vaak zelfs ook even bij. Auke Boomsma, want ja, die heeft toch in Haas het heel goed in, op Rengers daar heel goed in. En op speciaal fysiek, ik mag het toch doen, Roelof. Jorn Lars van Beem, want wij keert ze extra goed in die man. Jorn Lars, bij deze. Ik kom eens over.